race waar we de Nederlanders volop voorin zagen. Het volkslied klonk vele malen van de tribune, dat kan ik u nog melden. Jos Verstappen won de Formule 3 races, beide. De race op de zaterdag en de race op de zondag. En Marcel van Vliet won met de Renault Clio ook zijn wedstrijd meetellend voor het Europees kampioenschap. We zijn al op de grid voor u, waar we natuurlijk de grote mannen van net van die training bij elkaar zien staan. Ellen Loor gooit nog even wat vocht achter in het pak. De wedstrijd hier werd vorig jaar hier gewonnen door Joachim Winkelhock. En Jockel Winkelhock die doet het verschrikkelijk goed op dit moment in Engeland, in het Engels toerwagenkampioenschap. Hij is er dus niet bij. Het asfalt is 21 graden en we kijken naar Klaus Ludwig die zich gaat klaarmaken voor 44 ronden lang Norrisring. Een slijtageslag. Nicola Larini helemaal achterin op de 15e startplek. En hij moet door dat veld heen gaan jakkeren met zijn Alfa. En dat wordt natuurlijk spectaculair. U ziet daar nog wat natte plekken op het circuit. Het had fors geregend in de ochtend. Maar uiteindelijk toen de bolides hier aan hun opwarmronde gingen beginnen was de baan behoorlijk opgedroogd. Langzaam zet het veld zich in beweging achter de pacecar, achter de startcar. Het veld wordt dan direct losgelaten, een rollende start. Discipline is vereist. We rijden mee met Schneider. De race is intussen wel tot wet race verklaard. We zijn weg hier met de beide zakspeedwagens op kop. De organisatoren hebben de race tot wet race verklaard, maar iedereen staat op de slicks, de banden zonder het profiel. En dan gaan we richting die eerste herpin. Let op wat er allemaal gebeurt. Het inscharnieren van het veld en als je dan voorin zit, dan heb je gewoon een voordeel, dan kun je wegkomen. Larini gaat al langs de eerste mannen heen. Achterin de 2-liter auto's. En de beide zakspeed Mercedes onder aanvoering van Courtine aan de leiding van de wedstrijd. Courtine. Dan zien we Van Ommen, daarachter dan Aldanner op een derde plek. Ook Ludwig en Loor zijn goed voorin. En dan hebben we Schneider, daarachter Francia, Roland Asch en de rest van het veld. En daar is al Nicola Larini. Heeft inmiddels al 3-4 auto's ingehaald. Lang start en finish hier bij de zilveren pijlen van het AMG-team. Op de plaatsen 4 en 5. En die beide auto's tikken elkaar daar aan. Moet je toch niet doen als je bij elkaar in het team rijdt. En dan Larini. Achter Uwe Altsen nu op jacht naar zijn teammaat Sandro Nannini die daarvoor zit. En schade al voor Klaus Ludwig. Die reed daar tegen Ellen Loor aan. We zagen het net bij die hairpin en we zien ook dat Klaus Ludwig wat schade heeft rechts voor aan de auto. En Schneider ziet het allemaal vanuit zijn cockpit. Vonkenregen. De titanium beschermplaten onder de auto's die raken het wegdek. En dat zijn die vonken die u op ziet spatten. En dan hebben we deze actie. We gaan allemaal eens kijken hoe dat precies gebeurd is. Het is meneer Mark Gindorf met een BMW M3, ingeschreven door het Automaas Racing Team. En dit vinden we een hele mooie. Voorkant compleet aan flarden gerukt, wiel eraf. Kwam in aanraking met Georg Severik. Ingeschreven door het Dynamics Racing Team. Nou, dat vond ik zeker dynamiek wat we net zagen. Ludwig in actie. Leidt dat groepje hier met Ellen Loor erbij. Bernd Schneider, de Alfa van Francia. En ook Asch en dan deze schuiver, de Mustang, raakt Kurt Koenig. Koenig daar in die BMW met startnummer 18. U ziet hier de schade, even voor u opgemaakt in de pits. De wagen was gloednieuw. Allereerste wedstrijd en dan meteen eigenlijk krom gereden. Toch een schadepost van rond de 400.000 gulden, schatten we zo. Als het boeltje tenminste nog recht gemaakt kan worden. Anders kun je hem helemaal op de schroothoop gooien. Terug in de race met Bernd Schneider achter de startnummer 2 Ellen Loor. En deze groep zag daarbij die Alfa. Een ontketende Nicola Larini achter Sandro Nannini. En
Nu wordt dan de aanval ingezet waar alle racefans op hoopten. Team van Ommedanner Ludwig Fransia, dat is de stand na 6 ronden rijden. Je ziet hoe dicht die wagens langs de muur gaan. Daar wordt de aanval geopend op Bernd Schneider. Larini is er langs. Maar Schneider geeft geen meter cadeau. En wiel aan wiel gaan we daar, terwijl Nannini in de problemen was. Sandro Nannini viel daar stil. Komt dan ook later de pits binnen en voor hem is het over. Heel wijd gaat Asch hier. Verliest daar plaatsen. Schneider en Nicola Larini er langs. Binnenkomst hier van Sandro Nannini, de Italiaan. En voor hem is het over. Teleurstelling duidelijk te zien op het gezicht van Sandro Nannini. En de inhaaljacht gaat verder. Nicola Larini pakt plaatsje bij plaatsje. Is nu langs Eleanor gegaan. Mogelijke acties om te verhinderen dat Schneider kan weglopen, maar het lukt niet. Ik zag een cameraatje achter op de auto van Schneider. Ik filmde Eleanor. En dan hebben we Roland Asch, de geroutineerde Swabing, erbij nu. Vrij driftend. Eleanor kan best een duwtje gebruiken, denkt Roland Asch. Een mooie truc is dat om die uitlaat te dicht te rijden. We zagen dat nogal eens gebeuren vandaag. Dan ben je echt wat power kwijt natuurlijk. Wiel aan wiel, deur aan deur. En zo hoort het bij die tourwagens. En dan hier problemen voor Ludwig. Kijkt wat teleurgesteld om zich heen. Ludwig uitgevallen. Aandrijf was gebroken in de 15e ronde van de wedstrijd. Inmiddels is Nicola Larini ontketend. Die is langs Giorgio Fransia gegaan hier. Al op een vijfde plaats. Fransia staat daar nog even in de uitslag op de stand op een vierde. Maar je ziet hier hoe Larini er is langsgeschoven. We zijn aan boord bij meneer Tauber. Het team wordt gerund door zijn vader en zeer sympathieke mensen die alles over hebben voor de autosport. Misschien nog wel een derde of een vierde hypotheek op zijn huis heeft. Ik weet het niet. Maar hij ligt op dit moment al een paar ronden achter. Want hij ziet nu alweer Larini aankomen. Een ware klopjacht heeft hij ontketend. En dan is het over voor het team hier. We schrijven de 24e ronde. Maar hij kan toch verder gaan, want hij heeft zich verremd in de groenige keren in die bocht. Die scherpe herpin. En hij is de eerste plek kwijt in de wedstrijd. Het is heel spijtig. Het valt terug naar een vijfde plaats in de wedstrijd. Kortim dus. Die gewoon die eerste plek eigenlijk min of meer weggeeft. De Mustang van Roeg. De Berlijner achter Larini. En die Mustang die werd toch al behoorlijk snel genoemd op het rechterstuk. We zien hier die actie. Larini kijkt verbaasd naar links. Aanvankelijk liet Roeg hem goed voorbij. Hij dacht, ja, dat is Larini, die grote jongen hier. Die laat ik gewoon maar netjes binnendoor passeren. En dan op dat rechterstuk kom je er gewoon weer bij met die dikke Mustang. En ik denk dat de Berlijner, als we eenmaal op de aanvoers zijn in Berlijn, goede zaken kan doen op de lange rechterstukken. Want hij heeft heel wat pk'tjes aan boord in die Mustang. Nicola Larini nog steeds
opgepikt door de camera's. Van hem valt natuurlijk vuurwerk te verwachten. En dan wordt het spannend op de Norrisring. We zagen daar Van Ommen op de eerste plek in de race. Dan Danner op een tweede en Larini nu al op een derde plaats. Publiek werkelijk op de banken op dit moment. Iedereen hield de adem in. Waren hier teamorders. In ieder geval gaat nummer 19 niet helemaal goed aan de kant. Karsten Struwe, die reed er een beetje in de weg. En we zagen de Italiaan Larini super rap profiteren. En Danner, die is weg. Danner verschakelde zich ook op dat moment. En dan gaan we weer op jacht naar Danner. Larini die zich verschakelt, niet Danner. Danner gaat binnendoor. En ik denk dat Karsten Struwe eventjes bedenkelijk keek. Ja, het is eigenlijk een typische racecrash als we het zo weer eventjes voor u analyseren. Want het was toch eigenlijk gewoon Karsten Struwe die gewoon op zijn lijn reed. Larini wilde supersnel binnendoor en die schoof tegen die BMW op. Misschien toch wel uitstel van executie, want het is nu toch Van Ommen die heel dicht in die spiegels die bij de Alfa ziet. Danner op een tweede plaats nog steeds. Wanhopig probeert hij Larini van zich af te schudden. Kunnen we hier een uitremactie verwachten dan? Vrij gemakkelijk even dat handje omhoog ook van Nicola Larini. En ik denk toch dat daar wel een paar afspraakjes zijn gemaakt. Want Danner had net zo goed de deur nog een paar ronden dicht kunnen houden. Maar het gaat hier natuurlijk om de punten. En de punten zijn op dit moment, de volle punten zijn in handen van Ommen. We zijn in de eindfase van de wedstrijd en het wordt bijzonder spannend. Kan Larini, die vanaf de 15e plaats kwam, hier vrij driftend achter Van Ommen aan zit, kan hij er langs? Zeer korte rondjes van rond de minuut. 2,3 kilometer. Een prachtig slipstreamgevecht op het rechte stuk. De fans op de banken. Tambor kijkt in de spiegel, zijn van de achterliggers. En dan hier een superieure actie van Nicola Larini. En hij profiteert Danner er ook van. Maar dat lukt hier nog net niet. Danner kwam akelig dichtbij. Danner die nog steeds naar dat achtervleugeltje kijkt van de Mercedes van Ommen. Van Ommen die geeft echt werkelijk geen meter cadeau hier. Fantastisch op de binnenwaartse lijn en Danner heeft het nakijken. Maar het is Larini daarvoor, die is weg op een eerste plek in de wedstrijd. Zeer jammer dus voor Courtin, die terug is gevallen vanaf die eerste positie. En ook jammer voor Klaus Ludwig met die uitval hier. Schneider had ook veel problemen, kwam een paar keer de pits binnen en kon dan toch weer wat verder rijden om misschien wat testkilometers te maken. Wij weten het ook niet precies, maar kwam niet in het verhaal voor. We gaan dan hier richting zwart-wit geblokt. Daar is de vlag die de verlossing brengt voor Nicola Larini. Hij wint de eerste wedstrijd en let u op die strijd daar nog even om die tweede plek. Van Ommen wordt keurig tweede, of schoon men hier bij het Zakspeed-team toch een beetje onthutst is. Beide auto's reden op kop in de race. En dan is het toch nog Larini die op het laatst de overwinning pakt. Verbijstering bij Zakspeed. Het veld wordt binnengehaald en hier een volledige uitslag voor u. Larini van Ommen, Danner, Francia, Asch. En dan team die helemaal teruggevallen is naar een achtste plek. Loor er nog voor en Altsen, Montai en de Mustang van Roeg. Op één ronde achterstand, maar wel in de punten. En dat is de eerste keer dat hij dat voor elkaar heeft in de DTM. Doet al jarenlang mee en dan nu zijn eerste puntje van harte van deze zijde. Cosa succede quando hai tamponato questa BMW doppiata? Io ho passato Danner, lui aveva sbagliato marcia, ho approfittato, ho bloccato le ruote. Ik heb Danner ingehaald, die ze verschakelde, vertelt Nicole ons. We gaan even luisteren wat Jurk van Ommen ons te vertellen heeft. Was das Rennen 2 Runden zu lang für dich? Was de race 2 ronden te lang? Ja, het was mindestens 10 Runden zu lang. Ik denk wel 10 ronden te lang. Om meine Nerven een beetje te schonen. Maar ik heb wirklich alles versucht. Ik heb versucht, mir meine Bremsen einzuteilen, meine Räder einzuteilen. Ik hatte
von Anfang an nicht genügend Grip auf der Vorderachse, das war mein Grundproblem. Dann kam nach ungefähr 20 Runden weinig grip voorin in de auto. Dazu. Ik had een remprobleem. Ik heb voorzichtig gedaan met de remmen en de banden. Deswegen musste ich versuchen, mir das Ganze irgendwie einzuteilen. Hat nicht ganz gereicht. Ik heb alles zorgvuldig moeten plannen van tevoren. Maar het is niet echt gelukt. Ja, zo naar het midden rennen moest ik voor jede curve de bremsen pompen. Sonst ging de pedaal in de boot onder. Want dan worden ze immer slimmer. Ik had remproblemen, ik had absoluut geen druk. En mijn pedaal moest ik steeds weer oppompen. Er was alles drin heute. Gert, herzlichen Glückwunsch, ein Punkt im ersten Lauf. Es geht ja richtig aufwärts bei euch. Es geht echt bergopwärts für jou. Kann man sagen, die eine Punkt. Ist er eigentlich schon rausgefahren. Glück ein bisschen der 10. Platz durch den Ausfall von Harald Becker noch. Aber trotzdem war ich ganz gut bei von den Zeiten. Ich war so gut bei, aldus der sympathieke Berliner. Toll, jetzt machen wir erstmal eine Pause. De Norrisring. En we hebben voor u de tweede wedstrijd, Duitse toerwagenkampioenschap Norrisring 1993. De grid voor u van Ommen en Larini op de eerste rij. Dan Frans-Jaan Danner, Loor en Asje erbij. Roeg voorin en Mantai. Weer een wedstrijd over 44 ronden. We hebben nog 28 auto's in de baan op dit moment. En dan deze situatie. Het is een... vreemde situatie, het licht blijft op rood staan. De race wordt niet vrijgegeven en de helft van het veld is al weg. Onder aanvoering van Ommen en Larini. En daar worden dan rode vlaggen gezwaaid. We hebben een herstart. Discipline, heren, alstublieft. Daar komt dan de startcar weer aan. En er moet opnieuw worden gestart. Op warm ronde opnieuw en dan wordt het veld opnieuw losgelaten. Ja, kom nu maar, zegt Wally Mertens, de officiële DTM starter tegen de rijders. Men was te vroeg weg, wil ik zeggen. Het licht was nog niet eens op groen en men reed al vol gas. Dat betekent wel dat we twee ronden minder gaan rijden in deze wedstrijd. 42 ronden te gaan. En dan wordt nu het brute geweld losgelaten op de Norrisring. En het is meteen Nicola Larini die weg is. En dan is het team die hier op een buitenwaartse lijn gaat, moet wat meer meters afleggen, van om en op een derde plaats. We zien daar ook de oude auto van Klaus Ludwig in het veld, de T-car. De reserveauto. Ook Ellen Loor heeft een reserveauto en Sandro Nannini heeft een reserve Alfa weten te scoren in de pits. Maar die moeten dan wel helemaal achteraan starten. Dat betekent natuurlijk wel weer spectaculaire inhaalacties voor de fans. Stricek met de Opel moet uit de pitstraat starten. En de nieuwe afstand van de wedstrijd is 96,6 kilometer. Bikkelhard gevecht om de kop. Fraaie autosport hier. Goed team in de aanval bij Nicola Larini. Daarachter Francia van Ommen en Danner. Dat zijn dan de eerste vijf in de race. Van Ommen vecht als een bezeten om werkelijk bij die Alfa te blijven. Maar de Alfa's, vierwiel aangedreven, zijn toch wat sneller weg uit de bochten. Vooral uit die korte hairpins. En dan hier Francia die... deur aan deur door de smalle herpin bij Doetsentuin gaat en naar een tweede plaats schuift in de race. En we zien team stilvallen. Team die daar in de problemen is aan de linkerkant, die groene zakspeed Mercedes. Geen benzinedruk meer voor hem. En we zien het met ledenogen het hele veld voorbij komen. Uitwaaierende Nannini die probeert om die 2-liter auto's heen te komen en de mindere goden. En het is Nicola Larini op kop, Francia van Ommen en dan Danner. Goed voorin ook Uwe Altsen. Zijn buurt weer achtervolgd door Roland Asch en dan die Mustang van Roeg erbij. Leuk om te zien, terwijl dit minder leuk is om te zien. Het is Courtine die zijn Diebel Sakspeed wagen aan de kant zet.
krijgen we hier een fraaie sandwich te zien. Als Van Ommen in ieder geval niet oppast. Van Ommen brutaal binnen doorsturend op de betere lijn hier. Met inkomen van de hairpin. En wederom terug naar een tweede plaats. Mooie autosport en Danner profiteert geweldig. Danner schuift door naar een derde. En zo rij je dus nog op een tweede plaats als je Fransje heet. En nu al naar een vierde. Even de remmen aantikken. Danner die wanhopig probeert weer langs die Mercedes te komen. We rijden mee met Christian Danner. Oud Formule 1 rijder en dat is ook deze man, Sandro Nannini. Nannini komt met aandrijfasproblemen in de derde ronde al binnen. Het is over. Prachtige strijd tussen die beide Alfa's daar, van Francia en Danner. Beide auto's van het Duitse Schubel-team en de teambazen hielden hun hart vast. In 1980 zagen we Christian Danner al rijden in die Procar-serie van BMW. De echte oud-gediende onder de racefans kunnen zich misschien dat nog herinneren, terwijl we even naar Cortien keken. Hij werd de Formule 3000 Europees kampioen in 1985. En hij is nu op dit moment achter Van Ommen. Hij reed in 90 nog het Japans Formule 3000 kampioenschap. Op dit moment in de tourwagens, maar zoals ik u net al vertelde, heel graag dit jaar ook nog aan de start bij de IndyCars. Van Ommen houdt de deur dicht. Daarachter Danner. En daarachter Francia. De man uit Bologna. Oud Formule 3 rijder ook, die Giorgio Francia. Voor Brabham reed hij in 1973. En hier Danner die er langs schuift. Veel stof. Waren daar in die bochten ijverige marshals de hele tijd grit aan het strooien op de baan. Misschien om het extra spectaculair te maken. Maar in ieder geval de ijverige marshals rond het hele circuit. Een enorme inzet van iedereen rond het circuit. Om alles glad te laten verlopen. En dat is in Duitsland natuurlijk altijd wel in goede handen. Dan gaat er nog iemand zich met die strijd bemoeien. Het is Roland Asch. De man uit Ammerboeg. Ooit begon als slalomrijder in 76, die Roland Asch. En dan hier de beide Alfa's deur aan deur over het rechte stuk. Schubel-team met de handen in de haren. Maar professioneel weten deze mannen een geweldige show weg te geven. Dan er Francia Van Ommen. Daarvoor rijdt natuurlijk Nicola Larini op de eerste plek in de race. Hier in stand na 14 ronden rijden. Larini, dan de Francia, Van Ommen en Asch. Het groepje van vier waar natuurlijk de camera's op inzoomen, want daar kunnen we spektakel verwachten. Het is Francia, het is Danner. Stuivertje wisselen hier. Vorig jaar reed de Italiaan in het Italiaans tourwagenkampioenschap. Giorgio Francia. Dat is natuurlijk bijzonder veel ervaring. En dan hier de twee gebroedelijk bijeen. Alan Lohr en Sandy Grau. Sandy Grau met een achterasprobleem. In de tiende ronde uitgevallen. En Lohr in de veertiende ronde. Ook al met aandrijfasproblemen uit de race. Terwijl we daar zwart de Opel zagen binnensturen. Ook al met een achterasprobleem. Een enorme slijtageslag hier op de Norrisring. Fraaie inhaalacties van de achterliggers. Fraaie acties ook van Roland Asch. En ook nog veel meer fraais van Klaus Ludwig in de oude auto, in de T-car, in de reserveauto. Prachtige slow motion hier van Klaus Ludwig die even laat zien
waarom hij vorig jaar die titel won, DTM-kampioen. 1992 was hij. Onverminderd gaat de strijd voort bij die Alfa's. Danner nu weer langs Francia. Roland Ascher nu bij. Van Ommen moet afhaken. Het is dus de strijd hier om de tweede plaats in de wedstrijd. Op kop nog steeds Nicola Larini. Die rijdt eenzaam aan kop. En dan dit vechtend drietal. Een wild gebarende Roland Asch naar zijn pitcrew. Danner ervoor. Asch in de Italiaanse sandwich. Hier worden al wat plaagstoten uitgedeeld. Ook Asch probeert de uitlaten van de Alfa dicht te rijden, zo te zien. En dan is het duidelijk dat Francia problemen heeft, technische problemen. Francia haakt af hier, want Van Ommen komt weer terug. Die komt om de Italiaan heen. Rook ook achteruit die Alfa. Strijd om de tweede plek. Fantastisch racen hier en duw en schuifwerk hier. Het is Asch die met dogeloos tekeer gaat. De Alfa helemaal optilt. Danner gaat keihard in de remmen. Flink wat schade vooraan die Mercedes. Koeler los, grilletje los. De Mercedes-ster hangt half stok. Maar we hebben een tweede plek in hand in de wedstrijd. Fanatiek rijden van Roland Asch hier. En ook fanatiek rijden van Klaus Ludwig. Is inmiddels achter Francia gekomen en ook hij weet er raad mee. Deze toewagenkrek kun je er niet omheen. Dan duw je gewoon even je man die je voor rijdt weg. Later zullen wel protesten worden ingediend door Alfa Schubel. Want hier gaat ook Francia zelfs achterstevoren. En op dit moment lopen de protesten nog. Het wordt nog allemaal uitgezocht. Men heeft dus een officieel protest ingediend. Tegen AMG. Tegen deze actie van Klaus Ludwig. En tegen de actie van Roland Asch. Giorgio Francia achterstevoren. Kijk, wordt verbouwereerd. We zijn de laatste ronde in. En het is Nicola Larini op kop in de race. Van begin tot eind eigenlijk aan kop gegaan. En nu dan het zwart-wit geblokt voor hem. Hier de uitslag. 12e race in het Duitse toerwagenkampioenschap. Overwinnaar Nicola Larini. 7,5 erachter dan Asch. En dan de top 10 hier voor u in beeld gebracht. Daar hebben we de held. Nicola Larini. Hij zegt het was een zeer makkelijke race, die tweede wedstrijd. Het leek wel een wandeltochtje, al dus de Italiaan in. Daar met zijn vrouw op weg naar de bokalen toe. De punten voor u op rij gezet in het Duits toerwagenkampioenschap op dit moment. Larini. Welkom autosportfans op het circuit van Donington Park, Engeland, waar het DTM, het Duitse toerwagencircus, is neergestreken voor een race. Niet meetellend voor het Duits kampioenschap, maar het zullen wel hele mooie wedstrijden worden. Circus uitgenodigd door de teams en natuurlijk door de baas van het circuit, Tom Whitcroft. Hij reed hier al een aantal jaartjes terug, 2 jaar geleden. We gingen eventjes voor u rondkijken rond het circuit. Wat bewolkt weer in Engeland. Maar het weer hield de racefans niet om naar de baan te komen. 22.000 toeschouwers maar liefst hier rond het circuit van Donington om die fraaie Duitse tourwagens te gaan bezichten. De tenten meegenomen in Duitsland en in de pits zit Alan Lohr. Hallo lieve Eurosportfreunde op mijn lieblingsstrecke in Engeland. Welkom in Donington. Bevor het hier links losgeht, een kleine rückblick zum Norrisring. Alan Lohr vertelde ons, we gaan eventjes kijken wat er gebeurde de vorige wedstrijd op de Norrisring. Stratencircuit midden in de stad Nuremberg in Duitsland. Nicola Larini, de zeer snelle Italiaan in actie, zette de Alfa in brand tijdens de kwalificatieritten, tijdens de top 15 kwalificatie en moest zodoende van een 14e plaats op de grid starten. Hij begon een ware inhaaljacht ten opzichte van de Mercedes.
Mercedes die ook veel strijd leverden onderin. We zien Sneijder hier achter Eleanor aanrijden. En u ziet ook hoe dichtbij de vangrail is. De privateers, de mannen die het allemaal uit eigen zak moeten betalen, rijden elkaar hier fors in de wielen. En de fabrieksrijders zeer dicht bij elkaar hier. Onder aanvoering van Roland Asch, Bernd Sneijder is erbij. En daarachter dan al Ladini. Het was een slecht weekend op de Noordersring van Sandro Nannini. Hij viel uit met pech. Asch gaat er heel wijd, komt op een vuil gedeelte van de baan terecht en kan er niet echt langs. Ladini profiteert. Hier een teleurgestelde Sandro Nannini. In al jacht. Loor wordt voorbijgestoken door Ladini. De Alfa met de vierwiel aangedreven. Tractie. Een beetje in het voordeel ten opzichte van de Mercedes'en. Maar het zijn de beide Sakspeed Mercedes'en op kop. Dan komt Cortin die de kop in handen heeft in problemen terecht. En duikelt terug in het klassement naar een vijfde positie in de wedstrijd. Deze actie was ook mooi. De Mustang van Gert Roeg. Die aanvankelijk op een ronde werd gezet en dan op het rechte stuk laat zien hoeveel pk zo'n Mustang wel heeft. Hij gaat dan bijna weer langs Ladini. Karsten Struwe krijgt Ladini in de deur. En dan is het Van Omme die in de spiegels de beide Alfa's van Danner en Ladini op zich af ziet komen. Slipstream gevecht op het rechte stuk. Toch topsnelheden van rond de 280 km per uur hier op de Noordersring. Vlak langs de vangrail. Het is Van Omme die daar even een heel klein gaatje laat vallen. Doet het toch wel sportief. Weet dat Nicola Ladini, de kleine Italiaan, in de snellere Alfa zit. En het is dan Ladini die de eerste wedstrijd wint. Maar Van Omme wordt zeer keurig tweede vlak voor Danner. De tweede wedstrijd. Een zeer vreemde start. Het licht gaat niet op groen. En de auto's beginnen aan de wedstrijd, maar de race wordt afgevlacht en opnieuw gestart met dan weer 42 ronden te gaan. De startkar is weg, we hebben een rollende start in de DTM. En het is de Italiaan Nicola Ladini, achtervolgd door Van Ommen. Die weg is. Een mooi gevecht ook tussen deze beide heren, Christian Dammer en Asch. Asch deelt een forse stoot uit. En ook Klaus Ludwig doet van zich spreken. Hier raakt hij Francia. Asch krijgt een boete. Ludwig niet. Hier gaat Francia achterstevoren. En het is Klaus Ludwig die er langs schuift. Deze acties zouden een hoop stof doen opwaaien in Duitsland. Het is dan Nicola Ladini die onbedreigd naar een overwinning afrijdt in die tweede wedstrijd op de Noordersring. Zo, we hebben u weer een beetje opgefrist ten opzichte van het verleden van de DTM. En we zijn nu in de Midlands in Engeland, vlak bij het Midlands Airport, vlak bij de plaats Derby in Engeland, waar het DTM-circus is gekomen om hier een fantastische show weg te geven. Hauke, es gibt hier in Donington keine DTM-punkte. Is dat zo'n beetje negatief te zien hinsichtlich der Pläne im nächsten Jahr, das Ganze ein bisschen europäisch auszuweiten? Er zijn geen punten te verdienen hier dit weekend, Norbert Hauk. Es gibt Regularien und wir sind bereit, Regularien einzuhalten. Als jullie volgend jaar een Europees kampioenschap op willen gaan zetten. Das Regularium heißt, dass es bei Norbert Hauk vertelt ons, ja, het reglement is nou eenmaal niet anders en we houden ons eraan. Wie sinnvoll das ist, wenn man die Regeln so hat, muss man sie akzeptieren, dass wir von deutscher Seite, von ONS und ITR sicherlich daran arbeiten werden, an einer Internationalisierung dieser Serie. Wir sind auf dem Moment bezig, um eine internationale Serie aufzusetzen. Gibt es keine Punkte, in noch mehr Länder reisen. Bemerkenswert, wenn eine Strecke wie Donington und ein Mann wie Tom Wheatcroft die DTM hierher einlädt. Es ist doch fantastisch, dass ein Mann als Tom Wheatcroft, Eigenaar von Donington Park, uns hat ausgenodigt hier. Auch vor dem, was die DTM geleistet hat. Und was fand Alfa davon? Wij willen dolgraag met onze Alfa's natuurlijk een wedstrijd rijden in Italië. Misschien is het mogelijk om een race in Tsjechoslowakije te rijden. Misschien een extra race in Engeland, maar dan wel meetellend voor de punten. Di nuovo fatto il DTM con la classe 1, come la ONS ha deciso, e noi saremo presenti ancora con più vetture in quanto il modello 93 verrà ceduto a dei team privati. We krijgen nog meer Alfa's erbij, vertelt hij ons ook volgend jaar. Questo non è un problema, l'unico problema è per gli organizzatori in quanto la Germania ha pochi circuiti. Però io penso che alcuni circuiti in Duitsland en ik noem het dan natuurlijk de vliegveldcircuits waar we racen. Het zou mooi zijn om op Brno te rijden, misschien wel in Italië. Maar het hangt van de visa af in Parijs of we toestemming krijgen om dat te doen. Una cosa molto importante per gli sportivi italiani.
We gingen voor u eventjes in Parijs een kijkje nemen bij de fiets. En we spraken Max Mosley, de president. Hij vertelde ons het volgende. We hebben augenblikkelijk nur Deutschland en nur zwei Hersteller die zich. We hebben twee fabrikanten in Duitsland op dit moment die de auto's bouwen. De klasse 1 auto's. Daarin fast alle landen in Europa en ik geloof 12 bis 13. Alle andere landen in Europa zich voor klasse 2 rijden de klasse 2, de wagens tot 2 liter. Das, zu rechtfertigen, eine het is moeilijk voor ons om het te rechtvaardigen dat er dan een Europees kampioenschap met die klasse 1 wagens zal komen. Klasse 1 als Nationalmeisterschaft in verschiedene Länder aufgebaut wird, is aber noch nicht geschehen. Also können wir immer noch anschauen. Andere aber landen hebben dus niet die klasse 1 auto's. We gaan het bekijken, al dus Max Mosley. Op dit moment ziet het er niet echt positief uit voor de Duitse toewagens. Nur die zwei Hersteller, nur ein Land. Hauptsächlich, weil das so teuer ist. Kann aber sein, natuurlijk klasse 2 wird auch zijn de kosten teuer. Ook niet mals in de DTM. Maar misschien wordt de klasse 2 ook wel heel duur in de toekomst. We gaan het allemaal zien. Misschien dus een heus Europees kampioenschap met deze auto's. Nieuwe aerodynamische veranderingen op de auto van Klaus Ludwig troffen we aan. Voorvleugel en een soort dubbele achtervleugel voor de regerend kampioen DTM. Hier zien we die vleugel in beeld gebracht. Dubbeldekker. Meer downforce voor Klaus Ludwig op Donington Park. Mario Illen aanwezig, die goede resultaten wist te vertellen over de Sauber Formule 1 wagens waar hij de motoren voor bouwt. En deze man kreeg maar liefst 800.000 mark schadevergoeding na het helikopterongeluk wat hij had. Vandaar dat Nannini misschien een beetje kon lachen dit weekend. Nicola Larini, wat kon hij gaan doen? We gingen nog eventjes terug in de tijd. De vermaarde autocoureur Tazio Nuvolari, waar hij al een beetje mee wordt vergeleken, voor de oorlog in actie op het circuit van Donington Park in de Auto-Union. Hier zien we de vliegende Mantuaan, zoals hij ook al werd genoemd, in actie. Unieke colorbeelden, kleurenopnames van voor de oorlog, want toen werd er al gereden op Donington Park. En natuurlijk de rode tegen Buongiorno, de zilveren bolides. Sono Giorgio Francia. Abbiamo la telecamera e faremo un giro. Francia vertelt ons, ik heb een camera aan boord en ik ga jullie eventjes een rondje meenemen, Eurosport fans, over het circuit van Donington Park. We gaan rechtsaf, de Red Gate bocht in, de befaamde bocht met de ontzettend grote grindbak. Naar beneden toe vol gas, opschakelen. Door de Craner Curves wordt volgenomen dit stuk, in de zesde versnelling. Terugschakelen bij Old Herpin naar 3. Over de curbstones. Opschakelen. 4, 5, 6. Hier zitten de fans aan de linkerkant. Via McLean's naar richting Coppers Corner. De bocht vlakbij het vermaarde automuseum van Donington. Waar zo'n 180 oude en nieuwe Formule 1 wagens staan opgesteld. Onder de brug, onder de Dunlopbrug. Dan krijgen we een korte chicane. We gaan terug naar de tweede versnelling.